Gemaakte afspraken worden niet nagekomen door het Zeeuwse waterschap. Dat vindt de Partij van de Arbeid. Nu er op het kantoor in Terneuzen bijna niemand meer werkt. Ik schrok van de situatie zoals die nu is. En die had nooit mogen ontstaan als iedereen zich had gehouden aan de fusieafspraken die in 2011 gemaakt zijn. En verder in het Zeeuwse nieuws. Dinja van Lieren door naar de finale. En wanneer kan deze molen weer draaien? Goedenavond. Het was een voorwaarde voor de fusie van de twee Zeeuwse waterschappen. De kantoren in Middelburg en in Terneuzen behouden. Toch blijkt dat er op het kantoor in Terneuzen nog maar een 20-tal mensen werkt. En daarmee houdt het bestuur zich niet aan de afspraak, vindt de fractie van de Partij van de Arbeid. Het was de bedoeling dat grofweg 200 van de 500 man bij het waterschap hier in Terneuzen zouden werken. Maar dat zijn er nu nog geen 20. De rest werkt in het kantoor in Middelburg. De PvdA-fractie in het waterschap heeft vragen gesteld. Hoe kon dit nu gebeuren? Ik schrok van de situatie zoals die nu is. En die had nooit mogen ontstaan als iedereen zich had gehouden aan de fusieafspraken die in 2011 gemaakt zijn. Want het staat zwart op wit. In het nieuw te vormen Zeeuwse waterschap zal de werkgelegenheid in het gebied van het huidige waterschap Zeeuw-Vlaanderen minimaal worden behouden. In kwalitatieve en in kwantitatieve zin. Daarnaast is er een gezamenlijke intentie om te komen tot een plus voor Zeeuw-Vlaanderen, bovenop de bestaande formatie. Was er ook een harde eis dat het kantoor zou blijven bestaan? Als er bij de gelegenheid 175 mensen werken, dan zal het kantoor er ook moeten blijven. Afgelopen jaren zijn afdelingen bij elkaar gaan zitten en allemaal schijnbaar in Middelburg. Terwijl als het goed was gegaan volgens de fusieafspraken, hadden ze ook af en toe een afdeling in Terneuzen moeten laten. Ik bedoel, wij verwijten de Rijksoverheid dat ze zich terugtrekken naar de Randstad, weggaan uit de regio en we doen het zelf. Zo hoort het niet. En bij het waterschapskantoor in Terneuzen staat collega Ariane Lafort. Ariane, er komt nu een onderzoek naar nut en noodzaak van die twee kantoren. De Partij van de Arbeid is niet blij met de gang van zaken. Zoveel is wel duidelijk. Maar hoe denkt de rest er eigenlijk over? Ja, Floris-Jan, het feit dat alle partijen in het waterschapsbestuur, dus ook de Partij van de Arbeid, hebben gezegd, ja, doe dat onderzoek naar nut en noodzaak van het kantoor in Terneuzen. Ja, dat geeft natuurlijk wel iets aan dat mensen beseffen, er moet iets gebeuren met dat lege kantoor. Misschien is het toch wel bij nader inzien te hoog gegrepen. 2 grote kantoren voor het waterschap in een kleine provincie als Zeeland. Maar ja, het ligt gevoelig in Zeeuws-Vlaanderen, want het zou de zoveelste instantie zijn die uit dit deel van Zeeland vertrekt. Kijk maar naar een strijdbare oud-burgemeester van Terneuzen, Jan Lonink. De afstand tot de politiek is steeds groter geworden en daar speelt een grote rol, blijkt ook uit internationaal onderzoek, dat de overheidsvoorzieningen steeds meer verdwijnen uit de buurt van burgers. Nou, in onze regio is dat is het belastingkantoor, dat is de rechtbank, zijn talloze voorzieningen, marechaussee, douane, waterpolitie. Nou, dan vind ik dat we in Zeeland zelf niet mee moeten doen om weer te gaan naar een schaalvergroting. Dus wat u betreft moet het kantoor van het waterschap in Terneuzen open blijven? Dat moet zeker open blijven. En wat mij ook een beetje verwondert, ik was verkenner, kwartiermaker van het college dus in het waterschap. En dit thema hebben ze toen links laten liggen. En dat hebben ze ook voor de verkiezingen zo gezegd. Dan vind ik ook dat je na de verkiezingen daar niet op terug moet komen. Ariane, we zitten midden in het politieke reces. Het is zomervakantie. Hoe gaat dit nou verder? Ja, het dagelijks bestuur van het waterschap moet nou die vragen van de Partij van de Arbeid gaan beantwoorden. Van hoe kon dit nu gebeuren? Wie is verantwoordelijk? Wie heeft die afdelingen naar Middelburg gehaald? En misschien dat de discussie ook wel gaat losbarsten over is het nog terug te draaien? Nou ja, wat je ook krijgt natuurlijk is dat na de zomer meer duidelijkheid gaat komen over dat onderzoek naar nut en noodzaak van dat kantoor in Terneuzen. Dus dan weten we ook meer wanneer we daar antwoorden krijgen. Ariane Lafort, dankjewel. Een opvallende overname. COC Zeeland, die de belangen vertegenwoordigt van de LHBTI-gemeenschap, neemt de afdeling West-Brabant over. De Brabantse club heeft te maken met een tekort aan bestuursleden. Op dit moment bestaat de Zeeuwse afdeling uit 85 leden. In Westelijk Brabant zijn dat er minder dan de helft. De voormalige discotheek De Hooizolder in Westkapelle wordt deze week dan eindelijk gesloopt. De vroeger zo bekende disco sloot in 2019 definitief de deuren.
Eigenlijk zou het pand in 2020 al tegen de vlakte gaan. Maar dat ging door verschillende omstandigheden niet door. Eind vorig jaar werd er nog een illegaal feest gehouden in het pand van de Hooizolder. Die werd uiteindelijk door de politie afgebroken. Een projectontwikkelaar meldt nu op zijn site dat op de plek van de Hooizolder een hotel komt met ook appartementen en horeca. Dressuur-Amazone Dinja van Lieren heeft zich met overtuiging geplaatst voor de Olympische finale. De Kapelse debuteerde vanochtend op de Spelen in Parijs en reed met haar paard Hermes naar een mooie score van ruim 77%. Ik ben vooral gewoon heel erg tevreden over mijn proef en over mijn paard. Hij voelde heel fijn aan. Hij was eigenlijk best wel relaxed. Hij had in de hoek een paar keer een schrikmomentje. Vond hij iets spannend. Maar daarna ging hij eigenlijk iedere keer weer heel erg fijn door. Dus ik ben vooral heel erg blij met mijn paard. En dat we nu officieel op de Olympische Spelen hebben gereden. Vind ik wel cool. Daar heb je even op moeten wachten, hè? Ja, daar hebben we even op moeten wachten. En weet je, dat was echt gewoon by far mijn grootste doel. Ik dacht, ik wil een keer op de Olympische Spelen hebben gereden. Ik was blij dat ik al aan het begin van het veld zat. Ik dacht, huppakee, kunnen we maar gehad hebben. En ging hartstikke goed. En Hermes liep hartstikke goed. En ik ben echt heel erg blij. Je passage ging goed. Dit is hij gewoon wereldzin. Dat paard kan dat met zoveel gemak. Hij doet dat met 2 vingers in zijn neus. Hij vindt het ook heel leuk om te doen. En het is een showbinky en dat vindt hij leuk om daar te laten zien. Dus en ik ook, vind ik ook leuk. In het Nederlandse dressuurteam zit nog een Zeeuw, Hans-Peter Minderhout. Hij is morgenmiddag aan de beurt. Het hele overzicht van wanneer welke Zeeuw in actie komt op de Spelen vind je online in onze app en op omroepzeeland.nl. Het RIVM zoekt mensen die thuis kippen hebben voor onderzoek naar PFAS in eieren. Ook in Zeeland kunnen mensen zich aanmelden. De onderzoekers gaan dan bij een deel van hen kijken waar de PFAS in die eieren vandaan komen. De laatste jaren zijn er veel zorgen over die chemische stoffen en wat de gevolgen zijn voor mensen. Normaal gesproken is dit de gang van zaken in het repetitielokaal van muziekvereniging Veers Genoegen. Maar in de zomer ziet het er zo uit. 8 dinsdagen lang verkopen de muzikanten rommel om zo de clubkast te spekken. Als we dit niet zouden doen, deze rommelmarkt, dan zouden we denk ik ook de contributie van onze leden behoorlijk moeten verhogen. Want de rommelmarkt levert de muziekvereniging wel wat op. Ik ga geen bedragen noemen, maar dat loopt echt in de duizenden euro's. En daar zijn we heel erg blij mee, want dat geld hebben we hard nodig eigenlijk. Deze vereniging is bij lange na niet de enige die de zomerstop gebruikt om extra geld op te halen. Verenigingen verkopen boeken, bakken wafels, organiseren dorpsfeesten. Allemaal om het financieel wat breder te krijgen. In Veren kopen ze instrumenten van de opbrengst. In het najaar gaan we horens aanschaffen. Dat zijn van die mooie ronde instrumenten. En die liggen redelijk in de prijs. Dus 3 of 4 nieuwe horens van aanschaffen. Dat ligt eraan wat de rommelmarkt dit jaar totaal opbrengt. En dat weten ze nog niet, want ook heel augustus verkoopt de muziekvereniging op dinsdagen nog rommel in het verenigingsgebouw in Veren. Ongeveer een jaar geleden kwam het aan het licht. De lasverbindingen op de roeders van veel molens zijn niet meer goed. De roeders vormen het kruis waaraan de wieken vastzitten. En dat betekent dus dat veel molens soms jarenlang niet kunnen draaien in afwachting van een dure opknapbeurt. Waaronder ook een aantal molens op Tolen. Het probleem is al langer bekend. Molens in heel Nederland staan stil omdat ze te onveilig zouden zijn als ze wel draaien. De roeden zijn slecht. En die roeden zijn van ijzer, die zijn 25 meter lang. De roeden beginnen daar en die lopen door de askop en komen aan de andere kant helemaal weer uit. En die zijn 40 jaar oud, maar ze zijn met lassen, ontstaan wat elektriciteitsproblemen en die zijn allemaal veel te snel aan het rotten en het roesten gegaan. Dus ze zijn nu afgekeurd. Zo ook de molen van Oscar Huiskamp. Hij is al 43 jaar molenaar op molen De Hoop in Tolen, die inmiddels al bijna een jaar stilstaat vanwege de onveilige lasnaden en roestende roeden. Maar als die dingen slecht zijn, dan heb je kans dat ze naar beneden komen. Dat moet je niet hebben. Want wat zijn de gevaren van die lasverbindingen die dus niet goed zijn? Als die roestplekken in, er zitten grote gaten in ook, hè, in de roeden. Roest en gaten dus. En dat is geen goede combinatie met het gevaarlijke tempo waarop de molen draait. Dan heb je een snelheid van ongeveer aan de roede van 100 kilometer. Dan zie je wat voor krachten erop staan. Dat is gigantisch. Dus daar moet je niet meer spelen. Je moet gewoon zeggen, kijk, dit is wel in orde of het is niet in orde. Nou, dit is op dit moment niet in orde.
En Oscarsmolen is niet de enige die niet in orde is. In de jaren 70 en 80 van de vorige eeuw zijn er grote restauratiegolven voor molens geweest. De levensduur van een roede is zo'n 40 tot 50 jaar, waardoor veel molens op dit moment gerestaureerd moeten worden. Probleem is dat de wachttijden voor de reparaties van al die molens oplopen. Dat kan niet allemaal tegelijk. Niet alleen voor de financiën of dat soort zaken, maar ook de molenmaker zegt, ja, maar hoor, voor volgend jaar heb ik bijna volgeboekt. Dus die totale restauratie wat hier nog moet gebeuren, daar hebben we geen tijd voor. Het schuift een jaar op. Veel molens staan door die lange wachttijden dus met gemak 2 jaar stil. Ja, dat is niet zo leuk. Dat is eigenlijk heel saai. Ik neem ook zelden mensen mee naar boven, want er is erg weinig te zien op dit moment. En het heeft meer nadelen. Een molen is een machine die moet draaien om hem in goede conditie te houden. En ook is er de angst dat vrijwilligers afhaken omdat de molens lange tijd stilstaan. Dat probeert Oscar in Tholen voor te zijn. Wat doet u dan in al die tijd dat de molen stilstaat? Op Tholen ben ik nieuwe molenaars aan het opleiden. En dat is heel leuk werk. Die nieuwe molenaars moeten dus nog wel even geduld hebben. Over ongeveer een jaar moet molen De Hoop weer draaien. Kosten ruim een ton. De hoop is dat de roeden na de restauratie door nieuwe technieken en extra controles langer mee kunnen gaan, zo'n 60 tot 70 jaar. Een prachtige zonnige dag vandaag, ideaal weer om flamingo's te gaan kijken op het Grevelingenmeer. Niet echt een heel Zeeuws plaatje en dat klopt, want meestal zijn ze hier pas in de winter. Maar het lijkt erop dat het broedseizoen mislukt is in Duitsland en dat ze daarom maar alvast terug zijn gekomen naar Zeeland. Morgen opnieuw een warme dag met temperaturen van rond de 28 graden, maar dan neemt wel de kans op een regen- of onweersbui toe. Terwijl de hele wereld in de ban is van allerlei Olympische sporten, vroegen wij ons af waarom het Zeeuwse krulbollen eigenlijk nog geen Olympische discipline is. Zou u graag Olympisch sporter willen worden? Nee, ik ben 64 jaar, ik heb de pas de tijd al gehad. Het hele verhaal vind je online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Tot zover Zeeland nu voor vandaag hier op televisie. Ik wens u nog een heel fijne dinsdagavond.